bij In het Echt, de wekelijkse webcast voor heel Vlaanderen en daarbuiten, met een visie op de wereld om ons heen vanuit het perspectief van een rationeel en levensveranderend christelijk geloof. Deze week hebben we nieuwe muziek door Jack Couch en een gebed met voorjaarsbeelden. Maar eerst willen we luisteren naar een overdenking door Chris. Dag iedereen. In de voorbije jaren zijn een aantal bekende Vlamingen in de fout gegaan. Bijvoorbeeld door racistische uitspraken of toxisch leiderschap met grensoverschrijdend gedrag. Vaak ontkenden de beschuldigden in eerste instantie de feiten. Maar wanneer er meer details bekend raakten of ook andere slachtoffers zich melden, dan moest de beklaagde door het stof gaan. Maar ook dan worden de feiten meestal geminimaliseerd, bijvoorbeeld door te spreken van een inschattingsfout. Dat eufemisme komt het herstel niet ten goede, want het toont dat men de misstap niet ten volle erkent. Wie zegt dat hij de situatie fout heeft ingeschat, bedoelt wellicht dat de ander de indruk gaf het allemaal goed te vinden. De beschuldigde wordt bijgestaan door een advocaat, die hoopt de bestraffing en schadevergoeding te beperken. En een communicatieadviseur moet de imagoschade verhelpen, ofwel wanneer de bom gebarsten is, ofwel in een latere fase wanneer de schuldige hoopt op rehabilitatie. Misschien kan die adviseur het negatieve beeld bijstellen en er ook voor zorgen dat die feiten in de zoekresultaten niet meer bovenaan staan. Zelden gebeurt het dat iemand zijn fouten eerlijk toegeeft en daar alle consequenties van aanvaardt. Dat is spijtig, want ook nadat de rechtszaak afgelopen is, blijven de partijen dan achter met een wrang gevoel. Want verzoening en een diep herstel vereisen een oprechte en consequente houding. Je vindt in de Bijbel veel uitleg over schuld, schuldinzicht, vergeving, verzoening en herstel. Want Yahweh is een morele God, gekenmerkt door rechtvaardigheid en liefde. Zijn rechtvaardigheid blijkt onder meer uit de 10 geboden en uit Gods profeten die onrecht aan de kaak stellen. Een God die bepaalt hoe we moeten leven is niet populair, maar zonder onpartijdige scheidsrechter is er chaos op het veld. In onze cultuur zijn de spelregels onduidelijk. Grensoverschrijdend gedrag wordt veroordeeld. Maar waar ligt dan die grens? Iedereen ziet de gevolgen van normvervaging en betreurt het ontbreken van normbesef. Maar tegelijk wordt de amuserende immoraliteit breed uitgesmeerd en zelfs aangemoedigd. Velen reageren onverschillig of allergisch wanneer iemand zegt hoe zij zouden moeten leven. We zijn nog niet bekomen van een verleden waarin vaak, maar lang niet altijd, hypocrisie schuilging achter de christelijke moraal. Mensen die goede waarden prediken, zwakken daarom hun woorden af, want ze haasten zich om te zeggen dat ze geen vermanend vingertje willen opsteken. Extreme stemmen doen dat wel, en het is spijtig dat zij het terrein bezetten. Want hoewel sommigen zeggen op te komen voor christelijke waarden, doen ze dat heel selectief en is hun boodschap hard en genadeloos. God gaf ons duidelijke regels en dat is nodig, want onduidelijkheid over wat je moet doen staat gelijk aan normvervaging en hypothekeert ook het herstel, want je hebt dan geen ideaal om naartoe te werken. God is wetgever, maar dat maakt de Bijbel niet tot een somber wetboek, want hij is ook geneesheer wanneer het is misgegaan. Wat God betreft volgt er steeds een aanbod tot verzoening. De idee van een tweede kans is zo oud als de mensheid en werd door God zelf geïntroduceerd. Wie tot schuldinzicht komt en zijn leven wil beteren, moet een tweede kans krijgen. En Jezus gaat verder, want wanneer Petrus vroeg waar de bovengrens ligt, dan blijkt die er niet te zijn. Heer,
Hoe vaak zal ik mijn broeder vergeven als hij mij iets misdoet? Tot 7 maal? Jezus zei tegen hem, ik zeg je, niet tot 7 maal, maar tot 7 maal 70 maal. Gods liefde opent de deur voor herstel. En daarin speelt niet de communicatieadviseur, maar het schuldinzicht en de vergeving een cruciale rol. Die thema's horen bij de core business van het christelijk geloof. En de actualiteit daarvan blijkt uit de kranten. In het proces over de aanslagen van 22 maart waren er aangrijpende getuigenissen van vergeving. Maar bij andere rechtszaken stond een gebrek aan schuldinzicht, het herstel, in de weg. De Bijbel bundelt duizenden jaren expertise over die thema's. Maar het herstel wordt in een ruimer kader geplaatst, doordat God erbij betrokken wordt. Het dieptepunt van die verhalen is die doodstraf, die ook te maken had met onze fouten. Christus heeft, als een onschuldige, voor schuldigen, geleden voor onze zonden, voor eens en altijd, om ons bij God terug te brengen. Het dieptepunt. Maar tegelijk is de kruisdood het hoogtepunt, want Jezus doet een aanbod tot verzoening dat slaat op alles wat er in ons leven fout ging. Kort voor zijn overlijden reflecteert Johnny Cash daarover in een aangrijpende videoclip. Hij overloopt zijn turbulent leven en toont hoe Jezus hem verzoent met God. Maar wat heeft God te maken met het wangedrag van die bekende Vlamingen? En met wat ook wij fout doen? Behalve dat hij die spelregels bepaalde. Volstaat het niet om het goed te maken met de slachtoffers? Waarom moeten wij hem om vergeving vragen? Misschien een vreemde vergelijking. Wie de kleuter van de buren kwetst, zal zich in de eerste plaats verontschuldigen tegenover de ouders. Want zij staan in voor het welzijn van een kind. En door de intieme band treffen die kwetsuren hen zeer hard. Zonder oprechte excuses komt het tussen die buren nooit meer goed. Ook tussen God en mens bestaat een intieme band. Want ik had honger en u wilde mij niet te eten geven. Ik had dorst en u wilde mij niet te drinken geven. Ik was een vreemdeling en u wilde mij niet in huis opnemen. Toen u de minste van mijn broeders niet wilde helpen, wilde u mij niet helpen. God is liefdevol verbonden met de mens. Wie mensen kwetst, kwetst God. En ook die kwetsuur in de eeuwige dimensie moet genezen worden, of het komt nooit meer goed. Zo dacht David er ook over, na overspel en moord. En hij zet God in het vergevingsproces zelfs op de eerste plaats. God, heb alstublieft medelijden met mij, omdat u liefdevol bent. Doe weg wat ik verkeerd heb gedaan, omdat u goed bent. Vergeef me mijn slechte daden, want ik weet dat ik verkeerd heb gedaan. Ik moet er aldoor aan denken hoe ongehoorzaam ik aan u ben geweest. Tegen u heb ik verkeerd gedaan, tegen u alleen. Kunnen wij Davids voorbeeld volgen en ons met God en met de medemens verzoenen? Dankjewel, Chris. Als je met God bent verzoend op de manier die Chris heeft beschreven, mag je rechtstreeks met God communiceren. Daarom heeft Rita ook deze week weer een gebed voor ons. Voel je vrij om mee te bidden en te genieten van de voorjaarsbeelden. Die zijn opgenomen door Christina. Heer, hoe blij zijn we telkens er op kille dagen wat zonlicht door de donkere wolken breekt. Hoe verlangen we naar dat licht en naar het warme gevoel dat het ons geeft en dat alles doet opleven. Mogen wij,
als kinderen van u, als christenen die proberen te leven zoals u dat vraagt, licht en warmte doorgeven aan mensen om ons heen. Mag de buurt waar we wonen een oase worden waar mensen oog hebben voor elkaars noden en hulp verlenen, waar ze bij elkaar terecht kunnen voor wat warmte, wat liefde, troost en hoop. Hoop te midden in een wereld waar veel onbegrip en duisternis heerst. Hoop ondanks alle slechte vooruitzichten. Wil u mensen helpen om positief ingesteld te zijn en het goede te herkennen en te bevestigen? Wil u hen tegemoetkomen, zodat ze u ontdekken als de bron van al het goede en de ultieme hoop? Jezus, wil u, wanneer dat nodig is, een ommekeer brengen in onze omstandigheden, maar vooral ook in ons denken en ons handelen, zodat goedheid en wijsheid zullen zegevieren. Want wij hebben uw hulp brood nodig, Heer. Wees welkom in onze persoon, in onze leefomgeving en in onze wereld. Dankjewel Rita en Christina. Wij van Erpskwerps Echt komen elke donderdagavond bijeen in Erpskwerps om met en voor elkaar te bidden zoals Rita dat deed en om samen inzichten op te doen in het meest gelezen boek ter wereld, de Bijbel. We zijn op zoek naar meer mensen die dat samen met ons willen doen. Als je geïnteresseerd bent, neem dan contact op, zodat we het adres kunnen geven waar we deze week samenkomen. Straks geef ik je onze contactgegevens, maar eerst hebben we een nieuw lied van Jack Couch, geschreven in samenwerking met Bea Geuns. Het heet Lonely Windows, Eenzame Vensters, en is geschreven om de VZW Gerut, die zich inzet voor slachtoffers van mensenhandel, onder de aandacht te brengen. Street of lonely windows, glowing red and dour, selling human weakness cheaply by the hour. Come away from the heartache, come away from the fear, come away from the bondage. Liberation is near. The freedom you were born with can still be reclaimed, as pure as your childhood, as true as your name. Come away, come away. Driving rain can't wash away insults and disgraces, yet the hope of dignity still lives in painted faces. Come away from the heartache, come away from the fear, come away from the bondage. Liberation is near. The freedom you were born with can still be reclaimed, as pure as your childhood, as true as your name. Come away, come away. Bound in vicious cycles, no trust, no self-esteem, broken, empty feelings, only true love can redeem. Come away from the heartache, come away from
from the fear. Come away from the bondage. Liberation is near. The freedom you were born with can still be reclaimed. As pure as your childhood, as true as your name. Come away, come away, come away, come away. Blessing. Dankjewel, Jack. Meer informatie over Gerut kun je vinden op de website gerutbelgium.com. Ook als je eens met een van ons wil spreken, kun je mailen naar contact@erpskwerpsecht.org of een tekst- of WhatsApp-bericht versturen naar 0474 398867. Dan kun je ons ook bereiken als je op donderdagavond naar onze bijeenkomst wil komen, zodat we je het adres kunnen geven waar we deze week zullen zijn. Als je niet bij ons in de buurt woont en nog niet bij een kerkgemeenschap of huiskring bent aangesloten, dan kun je daarnaar zoeken op de kaart die je nu ziet verschijnen en die ook te vinden is op de website van ARP op arp.be. Als je onze video's leuk vindt, like ze dan, zodat anderen ze ook gaan bekijken. Verder wensen we je een goede week toe. Volgende zondag vanaf 10 uur verwachten we weer een nieuwe video te posten op YouTube en Facebook. Tot dan!